Hi guys, derde video vandaag. Dit is ook een heel coole redstone contraption die ik jullie even wil laten zien. Dus hier zie je links, rechts, boven en onder of zo staan. Boven, beneden. Oké, en hier zie je een schermpje met een lampje dat brandt in het midden. Dat is nog van een andere video. En dit is een heel coole contraption, want dit is wat hij doet. Bijvoorbeeld, hij stond net in het midden. En als ik dan op links druk, dan gaat hij één stapje naar links. En als ik op boven druk vanaf hier, dan gaat hij één stapje naar boven. En dit ga ik nog gebruiken, ook in die andere redstone contraption. Daarvoor had ik dus dat heel ingewikkelde ding daar gemaakt. Dus ik hou jullie updated over wat dit gaat zijn. En het wordt heel cool, dat beloof ik. Doei!